Allerbeste vriendinnen en vrienden, Gino terug van Friends for Truth. Ik heb gisteren 2 filmpjes gemaakt, eentje met Cliff Guy en eentje met Patriot Underground. Zeker echt interessant om te volgen, beiden. Maar ik ben vandaag op een interview gestoten van Nino Rodriguez, de ex-wereldkampioen boks, zwaargewicht, met Benjamin Fulford, die in feite altijd een MSM journalist geweest is, researcher, heel veel in Japan en internationaal geweest. En die interessant uit de hoek kan komen. En Nino Rodriguez interviewt Benjamin Fulford over dus de situatie op dit moment. Dus zeker interessant. Ik vond dat ik dat moest brengen naar jullie. Niet tegenstaande dat er misschien wel veel filmpjes achter elkaar volgen. Maar ja, je weet, dat kan dan plots zijn dat je week niet meer van me hoort. Dus we gaan starten direct. We gaan het schermpje delen. Zoals altijd. Jullie kennen de routine reeds. Dus we gaan dat wat vergroten. En we gaan starten. Dus het gaat eigenlijk over een situatie waar Benjamin Fulford dus een aantal standpunten inneemt op de vragen van Nino Rodriguez. En dat is Benjamin Fulford. All right, folks. I'm back with Benjamin Fulford. Due to high requests, a lot of people love your interview, Benjamin, and you're full of information. It's a little bit out of the box. It's hard for some people to grasp, even myself. But I keep an open mind on everything. And, you know, the one thing I didn't know, Benjamin, is I had no idea that you once interviewed David Rockefeller. Is that right? Ja, dat is inderdaad al iets dat ik al... misschien heb ik al een keer Benjamin Fulford in een vorig filmpje gemaakt. Zo moeten kijken, ik heb er al zoveel gemaakt. Maar Benjamin Fulford inderdaad zou... maar goed, ja, ik zeg zo, maar ik geloof het wel. Inderdaad, als hij bij Forbes werkte als eindredacteur, denk ik, heeft hij natuurlijk, ja, Forbes is dus al die top-individuen werden daarin geïnterviewd natuurlijk in het Forbes-magazine. En hij heeft dan ook David Rockefeller, maar ook Soros en dergelijke persoonlijk geïnterviewd in die periode. En dan op een bepaald moment heeft hij zich... eindelijk beginnen de waarheid naar voren brengen en hebben ze hem dan ook zelfs volgens Benjamin Fulford dus gevraagd om toe te treden tot eigenlijk het Cabal-systeem, maar dat heeft hij geweigerd met alle gevolgen van dien dan. Maar goed, we gaan verder luisteren. That's right, yes. So you've been up close with these people. Yeah, I was the Asia Pacific bureau chief for Forbes magazine. Before that, I was a correspondent for corporate media for many years. So I met all these people like George Soros, and they all of them firsthand, not through some internet site or something. And they wanted you in the club, right? They wanted you to come in with them. Yeah, well, once I started exposing them, then they invited me to join them. That's right. So So how are you still alive? I mean, okay. I have the backing of some very powerful groups, but I did survive many assassination attempts. I was poisoned twice men with guns came very close, once with a heart attack device. So it's not like they didn't try, but basically a lot of people, white hats in the agencies like the CIA, MI6, the FSB, and Asian Secret Society basically agreed that Western governments have been hijacked by some sort of cult, and so a lot of people, support what we're trying to do, and that's why I'm still here. And also, I think it's because I'm not doing this for myself. I've sacrificed a lot for the greater good, not for myself. I think that's another reason. People thought I was just out to get rich or something. They probably would have bumped me off years ago. Right. So you're doing this for the greater good of humanity. And yeah. We are in an important shift right now, correct? And it seems to be looks like both agendas, not agendas, but agendas and narratives are falling apart with, I want to try to put this on YouTube for a little while. So when I say boogeyman, you know what that means. Boogeyman is the disease, and then the second boogeyman is the Ukraine. So it looks like both narratives are falling apart, even though now the Ukraine agenda is falling apart, and it looks like. Ja, dus hij bedoelt dus eigenlijk, wat wij houden ons natuurlijk niet in. De disease bedoelt hij uiteraard dan
eigenlijk het COVID-19 gebeuren, maar dan ook vooral gericht natuurlijk op de inentingen, wat dat er daar allemaal uit voorkomt. Dus laten we zeggen, de disease is eigenlijk het COVID-19. En dan, ja, wat dat er volgt natuurlijk, is dan eigenlijk de gevolgen van de inentingen. En dan Oekraïne natuurlijk, de militaire operatie, de incision in feite dat Poetin doet om ons eigenlijk te redden en om ook die biowapen, laboratoria, de demilitarisatie, denazificatie, dus vechten tegen Khazarian Maffia die daar een bolwerk hebben. Dat is een van hun bolwerken natuurlijk, van de Cabal. Dus dat allemaal in feite te gaan uitroeien en te gaan afwerken. Ja, je hoort dat in feite Azov-bataljon is zo goed als uitgeroeid. Ze hebben nog wat kleine verzet in Mariupol, dus niet meer echt in het centrum, maar in het havengebied. Kun je dus echt nog dingen zien waar dat de Tsjetsjenen ja, echt nog bepaalde moeten uitschakelen. Maar eigenlijk, grosso modo, kun je wel zeggen dat het Oekraïne gebeuren eigenlijk meer en meer, kan niet zijn op zijn einde, maar toch meer en meer ruikt naar gewonnen en ja, opgelost. Dat wil niet zijn dat er geen gevechten meer zijn en zo verder, maar het is juist hetzelfde met een schaakspel. Je hebt uiteindelijk al gewonnen, maar je moet natuurlijk nog verder het spel uitspelen. En dat is dus wat er momenteel gebeurt in Oekraïne. Dus we gaan verder luisteren, maar ik wil daar juist opmerken om te zeggen dat dus ook Oekraïne inderdaad, zoals dat hij zegt, de narrative, maar niet alleen de narrative, maar ik denk in essentie, dus de strijd van COVID hebben ze uiteraard verloren, de Cabal. En dus ik denk het Oekraïne gebeuren hebben ze eigenlijk ook verloren. Ik denk dat ik zie binnenkort Taiwan gaat binnenvallen, omdat dat ook eens een echte vuil moeras is. Dus wij hebben natuurlijk de westerse media gehoord, altijd Taiwan zie, Taiwan la. Maar in feite blijkt daar ook een cesspool te zijn, eigenlijk een moeras zoals Oekraïne. They're going to jump back over to the first boogeyman. They're going to be going back and forth. Is that a sign that they're getting desperate? Yes. I mean, what we're dealing with essentially is a battle over the psychological process of deciding what we as a species are going to do in the future. Okay? So it's like, what do we do next? What do we do a year from now, 5 years from now? And in the West, the central banks got hijacked by a cult that believes that it's up to humans to carry out the end times prophecy. So there's an actual group, there's about 1 million of them, and a lot of them are in very high positions, who think that they need to create a fake apocalypse in order to bring on their Messiah, etc. Die miljoenen dat hij van spreekt, dat zijn ook natuurlijk gekoppeld aan Zionisten, Khazarian Maffia. Uiteraard die Cabal waar wij van spreken, dat heeft allemaal een namen, deep state, dus allerlei namen, maar deep state natuurlijk gaat nog veel verder, maar je spreekt van 1 miljoen, maar je bedoelt natuurlijk dat miljoen op heel hoge niveaus. Dan heb je natuurlijk daaronder heb je hele lijnen van minions, legers in feite, als dat ze opgebouwd hebben, infiltratie, om ons eigenlijk nu echt uit te roeien en de rest in slavernij te houden in feite. Dus je spreekt over de dodencultus hier. They're religious fanatics, but so they're following the Bible like a script. Yeah, they're trying to make it happen in the real world. And most, Jews, including my family and stuff, say this is blasphemy. God does God work. Humans don't do that. So there was a huge internal war within even like the high-level Jews. I mean, those who think that we've got to carry out fake end times, and those who say that's nonsense. And for example, Jewish people understand that the Nazis were a Jewish faction, and that the Holocaust. Dus nu zegt hij in feite dat er binnen de hoogste regionen van de Joden in feite ook gevechten ontstaan van degenen die geloven dat ze eigenlijk gewoon de Bijbel moeten letterlijk volgen, dus dat er nu een apocalyps zou zijn, waar dat, dus in feite creëren ze dat zelf. Dus ze volgen eigenlijk dat stuk van de Bijbel die in hand staat, en volgen dat, dus ze moeten ons eigenlijk uitroeien, en ze doen het dus eigenlijk zelf. En dus zegt hij, laten we zeggen, de meeste echte Joden in feite weten ook dat, wat was hij nu aan het zeggen? Ja, ik ben nu even vergeten, dus de meeste Joden weten ook, ik ben nu even vergeten wat hij zei. Was a sacrifice to their god, Baal or Satan, and it was to force the Jews out of their homeland in Europe
Ah ja, juist. Dus wat er gebeurde in de Tweede Wereldoorlog eigenlijk met de nazi's, dat eigenlijk we weten eigenlijk dat eigenlijk de Zionistische Joden zijn, eigenlijk de Ashkenazi-Joden, zoals dat ze zich ook noemen, die in feite heel dat spel eigenlijk als een soort offer gebracht hebben. En waar dat eigenlijk dan de Ashkenazi-Joden daardoor, doordat dat offer gebracht is van die x-aantal Joden die gestorven zijn in die Tweede Wereldoorlog, dat daardoor natuurlijk Israël opgericht is, internationaal, en zo verder. En dat ze dan uiteindelijk daardoor in feite hun eigen Ashkenazi, Zionisten, noem maar op, in feite, in Israël hebben kunnen opbouwen. Eerst was dat klein en ze zijn het altijd maar aan het uitbreiden. Maar er is daar ook blijkbaar binnen het Jodengemeenschap in feite toch ook, volgens Benjamin, toch ook gevechten niet akkoord met elkaar. The Ashkenazi Jews, and into Jerusalem for this end times project of theirs. It's crazy stuff, but these are the people who hijacked the governments of the West. And it looks like with what's happening in Ukraine, we are going to be America is going to be the one that suffers the most, correct? Because inflation, gas prices, that's all, the gas is already going up, but I'm hearing that this summer is going to be brutal. Am I right in saying that? Wel, dus ik denk inderdaad dat de prijzen, ik spreek van Amerika, omdat hij natuurlijk in Amerika woont. Benjamin Fulford is eigenlijk een Canadees, dus ik weet niet wat hij nu in Canada woont of wat hij nog in Japan zit op dit moment. Dat weet ik niet, misschien wel Japan, want het ziet er nogal iets oosters hieruit dat hij draagt. Dus hij zit misschien nog altijd in Japan, omdat hij daar zoveel jaren gewerkt heeft. Maar het komt erop neer in feite dat als we dan naar Europa, België, Nederland bekijken bijvoorbeeld, waar dat de meeste van mijn luisteraars toch zitten, maar eigenlijk kunnen we dat opentrekken naar gigantisch veel regio's in de wereld, gaan we dus inderdaad geconfronteerd worden met een gigantische prijzenstijging in de komende weken, maanden in feite. Dus ik heb hier juist iets zien passeren, zelfs in Telegram, waar dat al die Duitsland beslist heeft om gemiddeld over zijn producten 30% bij te doen. Dus ze verwachten dat de Lidl en zo verder en andere discounters dat zullen volgen. Waarom doen ze dat zo gezegd? Maar niet vergeten, Aldi is natuurlijk een enorme kabalspeler ook. Maar niet vergeten, onze voedselschaarste en die prijzenstijging is eigenlijk iets dat de kabal eigenlijk zelf creëert. Ze willen ons dus echt veel pijn doen. Dus voedselschaarste gekoppeld aan een enorme prijzenstijging. Dus zij creëren dat eigenlijk zelf. En dan zegt een Aldi, maar de prijzen stijgen, dus moeten wij ook onze prijzen stijgen. Ja, ze zitten zelf in die bende erin. Maar goed, speel nu geen rol. Komt erop neer dat we dus met een serieuze prijzenstijging zien. Dus wat David hier zegt, in feite klopt inderdaad. Ook voor Amerika natuurlijk. We gaan naar een enorme, zeer grote hyperinflatie in feite, die gecreëerd is door de slechterikken. Maar goed, niettemin, gecreëerd of niet gecreëerd, we gaan er mee geconfronteerd worden. Well, I think there is going to be some sort of hard landing, because what happened, and the reason I originally got involved in all this stuff was that for like 40 years, the Americans have been getting stuff from the rest of the world and not paying for it. That's what they call the trade deficit and the budget deficit. And I was, had a meeting with some high-level Chinese, and I said, buying U.S. government bonds is worse than buying opium, because you're paying them to kill you. Because they have this plan to kill everybody and enslave the survivors. And they agreed with me. So what's happening is you're going to have to stop. It's like getting your credit card cut off. Okay? You're going to have to pay with cash for everything. And that's going to crimp your style for a while, but it's going to be good in the long run. It'll make you a lot healthier. Dus je zegt hier inderdaad, Benjamin zegt inderdaad, we gaan naar een harde landing. Zoals dat ik in veel van filmpjes heb, we moeten door een donkere, chaotische tunnel, maar we hebben een enorm mooie wereld nadien, mensen. Dus niet panikeren, maar we moeten ons wel voorbereiden, ook mentaal, dat we door die zware, donkere tunnel, harde landing, zoals Benjamin noemt, David die dat dan weer anders noemt, speelt allemaal geen rol. We gaan door een moeilijke periode gaan. Zal het lang zijn, minder lang, dat weten we niet. Dus een beetje reserveren, een beetje voorbereiden. Ik zit daar nu al maanden op te hameren op diezelfde, ik weet niet wat dat is, op diezelfde houtblok, om jullie aan te tonen. Degene die het nog niet gedaan hebben, maar ik denk dat de meeste van jullie ondertussen al wel een of andere reserve aangelegd hebt.
Het zou eigenaardig zijn voor mij dat je dat niet gedaan hebt. Maar goed, het speelt geen rol in feite. Dus harde landing, maar uiteindelijk komen we in een zeer mooie wereld naderhand. Pas op. Een mooie wereld in de zin dat dus de Cabal en zo uitgeroeid gaat zijn, dus gaan weg zijn, die taxen gaan voor een stuk verdwijnen of grotendeels verdwijnen, die interest, die schuldenlasten, die banken, die fraudeleuze banken, dat gaat heel anders gecreëerd worden of zelfs misschien gewoon wegvallen. Big tech zal dat faillissement, maar we gaan er moeten keihard aan werken aan die mooie wereld. Dus dat is niet zoiets die gaat ploep en boef, het staat daar. Nee. Maar we gaan weten waarvoor dat we werken. We gaan dus weten wat er gebeurd is. We gaan de waarheid kennen, wat dat zo'n honderden en duizenden jaar nagedaan hebben in feite aan de mensheid. En daardoor gaan we gigantisch gemotiveerd zijn allemaal om in feite keihard allen samen, hand in hand in feite, niet meer ruzie maken en oorlogen en elkaar de loef afsteken en greediness en nog meer geld, moet nog meer geld en nog meer geld. Nee, het zal in feite hand in hand zijn omdat we weten dat we ternauwernood ontsnapt zijn aan een complete uitroeiing. We gaan op een bepaald moment gaat iedereen dat echt weten, die waarheid. En dus gaan we echt wel heel anders plots komen als mensheid, dan gaan we werken aan een heel andere wereld. Maar goed, met een beetje aan het uitweiden, maar goed, speelt geen rol, het is ook interessant. Komt erop neer dat we verder gaan luisteren hoe dat Benjamin het verder uitlegt. I mean, I had to go through that personally when I quit the cushy job at Forbes and get the monthly, paycheck, and suddenly I had to scramble. But it was very good for me in the long run, although painful at first. So how are we going to correct this? Like, how are we going to make the correction when this is all said and done? The dust starts settling. Are we going to see? Do you feel that we're going to see a Trump reemergence, or is it going to be somebody else? Is Trump going to be reinstated by 2022, 2023, or is he just out of the picture? Someone else will replace him. What do you see happening there? I don't know, but I do know that high-level Asian secret society sources think that Trump is the only answer. So in other words, they'll start financing the U.S. government again if they put Trump back in. But that's not me saying. I'm talking about very senior Chinese-type people who realize that this whole Biden thing is a disaster and it was a mistake to go ahead with it. And you feel that Biden, when you say Biden is an actor, is he an actor, or do you feel like he's a clone? What are we looking at here, man? Because I don't even know what I'm looking at when I look at this guy. Ja, Biden, de echte Biden zou reeds 3 jaar terug, in 2018, geëxecuteerd geweest zijn door in het kader van de alliantie. Dus, maar goed, we moeten dat moet echt wel de keiharde realiteit en de keiharde waarheid allemaal doorkrijgen. Maar goed, ja, dat zou toch wel meerdere bronnen die dat naar voren brengen. En de huidige Biden zou eigenlijk afgedekt worden door 3 acteurs in feite. Dus, en ook door CGI, dus door in feite met greenscreens en alle soorten andere cinematologische en technologische aspecten. Dan zouden ze hem ook hem laten optreden in feite zoals een robot. There's a lot of disinformation out there. It's hard to get the real truth, but from what I hear, CIA, Mossad, Bronnen-Sources, is that the real Biden died 3 years ago, and that there's 3 different actors playing the role, and then a lot of it is just computer graphics. So the most obvious example came when the so-called Biden was having a press conference with Boris Johnson, the Prime Minister of the UK, and he started talking about his job as an actor, and Boris Johnson said, "Who the hell are you?" And then they said, "Cancel the press conference, cancel the press conference." That was like a little glitch in their thing, but even the actor they're using, it's obvious there's something wrong, and it's almost like it's deliberate. It's like to wake people up, Yeah, I've seen a lot of CGI, his hands moving through the microphone. Yeah. It doesn't seem to me, there's people on the ground in Washington, D.C. telling me there's nobody at the White House. It's blocked off. It's a ghost town. So Ja, het Witte Huis, dat weten jullie ondertussen al heel lang waarschijnlijk ook, is al heel te lezen dat Trump dus weggegaan is 20 januari 2021.
In feite is dat leeggebleven, dat Witte Huis. Dus al de rest gebeurde eigenlijk in productiehuizen die ook een soort kopie Witte Huis hebben voor films te maken en dergelijke. Dus als ze daar... is er allemaal die actiefilms met het Witte Huis. Dan hebben ze daar een apart Witte Huis voor dat die een beetje gecreëerd wordt. Dus dat wordt daar gedaan. En dan al de rest ook met CGI, dus computer graphics en andere toestanden. Dat zijn het maken. Maar Biden is inderdaad, volgens mij, volgens dat ik al die bronnen hoor, zelfs nog nooit eigenlijk... Allee, nu, bedoel, sedert dat Trump, hij zei vroeger als vicepresident, heeft hij natuurlijk wel in het Witte Huis geweest. Als hij vicepresident was met Obama. Maar ik bedoel, sedert dat hij zogezegd officieel president is, heeft hij eigenlijk volgens mij, en volgens dat ik hoor van wel soorten analisten, nooit in het Witte Huis geweest. Het is geen president, in feite, het is een resident. Maar officieel is hij president van de corporatie Amerika die eigenlijk failliet is. Dus ja, oké. Het is een spel in feite die daar gespeeld wordt, een theaterspel. What are we watching here, man? It's filmed in studios. I would suggest that the Amazon studios in California were identified at one point as where they're filming some of the stuff, and also I believe the Voice of America building, the U.S. government State Department propaganda building in New York is another place where they're filming this stuff. So I do recommend people in the United States, especially in Silicon Valley, New York, and Atlanta, Georgia, to move in on the headquarters of the big media companies. Bring your cell phones, show up in large numbers with your camera phones, and expose these people on the big lie they're putting out on their corporate propaganda platform. Don't they know they're going to be caught? I mean, they're just kicking the can down the road. I mean, it seems like they're playing checkers and the White Hats are playing chess. Dus nu zegt David eigenlijk, ja, weten ze eigenlijk niet die ratten, die demonen wereldwijd, dat ze in feite, dat iedereen alles ervan weet en zeker de interne alliantie, alles weet, alles is genoteerd, alles is opgenomen, alles is gekend via NSA, supercomputers die alles wereldwijd, alle e-mails, alle gesprekken, zelfs dat gesprekje dat wij hier nu hebben, dat is allemaal opgenomen. Dus weten ze dan niet dat ze hoe dan ook opgepakt worden en voor tribunaals gaan verschijnen. En in feite, dat is juist, ze weten dat, maar ze zijn zodanig eigenlijk overtuigd dat wij eigenlijk vee zijn. Dus zij denken echt dat wij vee zijn, cattle, dus beesten. Zij zien ons niet als mensen. En dus ze zijn zo overtuigd dat ze hebben al altijd alles gewonnen, we hebben al altijd alles geslikt vroeger. Dat is natuurlijk gedaan, wereldwijd zie, dat is compleet gedaan. En dus ze zijn zodanig hoogwaardig, in feite zodanig denkende dat zij de top van de top zijn, dat er voor de rest allemaal kettel is, vee, dat ze mee kunnen doen en slachten wanneer ze hoesting hebben. Dat ze eigenlijk te ver weg staan van de realiteit. En dus denken inderdaad dat zij aan het winnen zijn. Dat ze nog altijd kunnen winnen. It seems like to me, like they keep kicking the can down the road. They know they're going to be caught. They know they're done for, right? Well, you see, we're dealing with people who are religious fanatics. They don't listen to reason. They think that, God is on their side and that it's going to save them. And then they're denying reality. But the fact is, right now, the entire planet has turned against them. This isn't the official media of China, Russia, Turkey, whatever, you name it. They're all saying, we're sick and tired of these monsters who took over the West. And they're saying it on the record. So there really is an end game. And I think that the real clincher is Putin's announcement that they're going to only accept payment for oil. We zijn in de endgame, dus in de eindwedstrijd of de eindbattle, we noemen de eindstrijd. En dat heb ik ook al zoveel maanden aan verteld aan jullie, dat we in de culminatie van deze oorlog zitten in feite, hoe dan ook. Maar nu brengt hij inderdaad dat punt naar voren, wat ik ook al een paar keer naar voren gebracht heb, dat is wat dat Poetin nu doet in feite. Dus ten eerste heeft hij de roebel gekoppeld aan, effectief aan hout, dus dat is officieel heeft hij aangekondigd, maar volgens mij gaat Indië, China allemaal volgen nu. Dus maar hij is in feite de speerpunt die dat aankondigt. Dat is nu een paar dagen terug. Dus de roebel is
gekoppeld aan effectief aan goud. Dat wil zeggen dat je roebel gaat kunnen inwisselen bij de Nationale Bank, de effectieve centrale bank of Nationale Bank van Rusland, tegen goud in feite. En uiteraard niet alleen dat, maar ook bijvoorbeeld Indië en Rusland hebben een akkoord gemaakt. Dat is ook iets aan een week terug, denk ik, met Modi, dus van Indië, omdat ze gaan dus inderdaad gas en petroleum, in feite, andere commerciële dingen gaan ze betalen, niet meer in de petrodollar, in de Rothschild-dollar, maar ze gaan dus inderdaad in roepies en in roebel betalen. Bijvoorbeeld China is een akkoord gemaakt of aan het maken met Bin Salman, dus de nieuwe grote leider van Saoedi-Arabië, die aan de kant van Trump staat, goed bevriend, is gered geweest door Trump. En op een bepaald moment gingen ze hem dus uitmoorden, gingen ze hem vermoorden. Goed, ja, dat is misschien een ander aspect of een andere video dat we daar kunnen overal. Dus een akkoord tussen China en Saoedi-Arabië voor de levering van petroleum aan China, en ze mogen betalen in yuan. Dus Bolsonaro van uiteraard BRICS, van Brazilië, is ook niet akkoord. Zuid-Amerika is niet akkoord om sancties te doen tegen Rusland. Dan zie je in het Midden-Oosten zie je ook een hele verandering wat dat UAE met Rusland, Saoedi-Arabië met Rusland. Dus je ziet in feite dat eigenlijk de petrodollar, dus het zogezegde reservemunt, waar dat alle grondstoffen ter wereld eigenlijk betaald werden in de petrodollar, in de Rothschild-dollar, dat gedaan is. Dat is aan het imploderen, terwijl dat we nu dat filmpje aan het maken zijn. Letterlijk en figuurlijk is dat aan het imploderen, of is het al geïmplodeerd. Dus dat is ongelooflijk belangrijk, want als we het zien, endgame is niet alleen dus die militaire operatie of die politieoperatie dat Poetin doet in Oekraïne. Het is uiteraard nodig dat er daar fysisch ook ingrepen wordt en dat opgekuist wordt fysisch. Je kunt niet anders, je moet er op een bepaald moment moet je ze effectief ook afmaken. Maar het komt erop neer dat natuurlijk eigenlijk altijd alles, te spijt voor te zeggen, nog altijd draait om dat financiële systeem. En daarvoor ook dus Klaus Schwab met zijn World Economic Forum en heel de New World Government en zo verder heeft allemaal ook te maken met het feit dat zij ook weten dat hun financiële systeem dat ze op ons geduwd hebben sinds het jaar 71, wanneer dat Nixon gezegd heeft, oké, we gaan nu naar de petrodollar en niet met de dollar die gekoppeld is aan goud, weten zij in feite dat dat nu gedaan is. Dat is eigenlijk al gedaan in 2008 met de grote crisis. En, dus ja, dat is geweten in feite van de beide kanten, de goede kant zowel als de slechte kant. Dus, maar we gaan nu verder luisteren naar Benjamin die dat uitlegt. In gold-backed rubles, okay? And Saudi Arabia has said the same thing, okay? So the dollar is dead. The dollar yeah, well, but you see, that's the weird part. I have to explain it, but the US dollar is dead, but the dollar is not American anymore. It's run by the Chinese. So you got to wrap your head around that. But the stuff produced at the Federal Reserve Board inside the United States can only be used. They give checks to citizens and boost the stock market. They can't use it to buy oil from other countries or buy cars from China or anything like that. So there's different kinds of dollars, okay? And each one has like a serial number. And the ones that are produced by China, they're backed by real stuff. That's why the dollar is still strong. It's because it's controlled by the people who actually have export surpluses. It's those dollars that are okay. But the ones being produced by the Federal Reserve Board inside the United States are... Volgens Benjamin Fulford zou in feite dus de echte, de Federal Reserve, de FERN zoals dat Cliff High altijd zegt, de FRN, de Rothschild-dollar zou reeds dood zijn in feite volgens Benjamin, maar er zouden ook dollars met speciale serienummers gecreëerd worden in China, uiteraard met akkoorden uiteraard die daarachter gaan zitten, maar die wel gekoppeld zijn aan real asset. En die dus daardoor wel degelijk waarde hebben en die daardoor volgens Benjamin Fulford in feite, maar wel, ja, moet ik zeggen zoals dat is, zoals dat hij het zegt, dat weet ik niet of ik dat kan onderschrijven, zo moeten meer in gegevens hebben. Maar goed, het komt erop neer in feite dat daar echte goede dollars zouden gecreëerd worden reeds via Chinese akkoorden, waar dat wel degelijk echt assets zoals goud en andere grondstoffen in feite achter zitten als waarde. En daardoor volgens Benjamin Fulford zou de dollar nog altijd zijn sterke waarde op dit moment behouden. Only useful in a very limited area, and that's what's been cut off now. They're saying we're cutting off your credit card. You can't pump that money, create that money out of nothing. And in the old days, they would send in tanks and jets and remove the government leader who's trying to do that. And that's what they did with Gaddafi and
Hussein, a lot of other people say, hey, you don't accept our dollars, all right, we're sending in the troops. But they can't do that anymore. They can't do that with China and Russia. They're too big. And so it's kind of like an end game at this point. Dat hij normaal gezien, zoals dat ze met Irak gedaan en Afghanistan, Syrië. Syrië is gelukkig gered geweest door de Russen, dus Gaddafi uiteraard in Libië, Hussein in Irak, Afghanistan enzovoort. Gewoon kapot bombarderen deden ze de Cabal, dus via het Amerikaanse leger, dus kapot bombarderen en via de NATO-legers kapot bombarderen overal. Mensen, alles, heel de structuren, alles kapot maken in feite. En dan terug in feite zeggen dat ze de centrale bank, dus het Rothschild systeem verder moeten gebruiken. Dus dat is wat ze altijd deden, maar zegt hij ja, uiteraard, met Rusland, van Rusland is in veel gevallen waarschijnlijk zelfs in bepaalde technieken zelfs sterker dan Amerika. En zeker het Chinese leger, dat is ook zeker en vast niet iets wat je zomaar kunt overlopen. Dus in feite zegt hij, hier met China en Rusland kunnen ze dat gewoonweg niet zomaar, dat gaat niet. En ik denk Indië, we praten daar niet veel over, maar ook daar, dat is ook een nucleaire macht. Er zitten er ook meer dan 1 miljard mensen. Dus ik denk ook niet Indië dat ze ook zomaar kunnen overlopen. Dus het gaat hier nu over 3 hele grote machten in de wereld die in feite zeggen tegen de petro, Rothschild, dollar, voert, het is gedaan, afgelopen met jullie monsters, gedaan ermee met jullie systeem. We gaan nu naar een gezond systeem die werkelijk werkt voor de mensheid. So what's going to happen to the American dollar? What's going to happen to everyone that has money in the bank? I mean, or you know, there's going to be, I mean, inside the United States, it's still going to be okay. I think what you will see, though, is a huge jump in gas prices. And maybe, you know, all the Chinese stuff at Walmart will suddenly become really expensive or not available. But, you know, the thing is, the United States is a major food producer and they do have resources. So it's sort of like going cold turkey. It hurts for a couple of days, but then you get healthier. And that's what the process is going to be like. Dus Benjamin Fulford ziet inderdaad ook de chaos, de hard landing. Maar hij ziet dat niet zo lang. Bijvoorbeeld voor Amerika legt hij nu uit. Maar voor Europa moet dat dan weer anders bekeken worden. Voor ons moeten we dat heel anders bekijken. Maar voor Amerika legt hij nu uit. Zegt hij, je gaat inderdaad misschien de Chinese goederen niet meer kunnen terugvinden. Ze gaan veel te duur zijn of ze gaan niet meer beschikbaar zijn. Uiteraard, al wat dat petroleum is, gaat gigantisch uit de bol stijgen. Maar zegt hij, in feite mag niet vergeten, Amerika is ook een gigantisch land natuurlijk. Die ook heel veel grondstoffen en andere zaken heeft in feite. En die ook enorme voedsels kan produceren. Zeker en vast als er terug op een gezonde manier bekeken wordt. Natuurlijk, de Cabal heeft daar van alle soorten, laten we zeggen, manipulaties gedaan om dus heel veel landbouwgronden daar braak te laten liggen of kapot te laten gaan in feite. Maar dat kan natuurlijk allemaal heel snel terug geactiveerd worden en upgegrade worden. Dus zegt hij in feite, het zal inderdaad niet meer zijn van met de creditcard zwaaien en alles maar kopen. Het zal maar kwestie van prioritaire feiten, kwestie van voedsel, kwestie van andere zaken, zegt hij, ziet hij het eigenlijk niet zo heel lang. Hij spreekt van een aantal dagen, maar goed, ik denk dat dat wel meer zal zijn dan een aantal dagen. So, it's like getting rid of a parasite inside your body, and it's going to be painful, but then you're going to feel a lot healthier. all right. So, go ahead. So, these people create money out of nothing and then act like they're gods. They're sucking the lifeblood of the American people. When the living standards for 90% of Americans have been dropped every year since 1972 or so, when they took the US dollar off the gold. And the gap in, you know, the rich have been accumulated. The people who have access to the magic money printing machine and then their nearby servants get all the, you know, juice, and everybody else is sucked out of them. And that's what's being put an end to. No, we are going to. Dan zegt hij, de Amerikanen natuurlijk hebben het voordeel gehad dat ze dus bij de printing machine out of thin air, dus gebraden lucht bij manier van spreken, en maar draaien natuurlijk. Ze draaien zelfs niet meer, het is gewoon elektronisch uiteraard. Maar goed, ja, kwestie van een beeld eraan te hangen. En natuurlijk, ze hebben dat eigenlijk sinds 71, als Nixon dus uit die houtstandaard gestapt is, hebben ze kunnen ongebreideld, ja, want het was niks meer er tegenover, het was zo gezegd petroleum, petrodollar, maar ja, goed, het was niks meer tegenover. Gebraden lucht, dus ze hebben dus gigantische creatie gedaan van geld in feite. En natuurlijk daardoor hadden ze eigenlijk
een enorme, zo kan zeggen, welzijn en welvaart in feite de Amerikanen, maar dat daardoor in feite werd wereldwijd al de andere regio's eigenlijk volledig uitgezogen. Uiteraard deed die petroleum leven in het Midden-Oosten en zo verder. Europa die natuurlijk al een beetje als een vazal aan Amerika hangt, uiteraard ook voor een stuk mee gezeild op die situatie. Maar voor de rest van de wereld natuurlijk, Azië, Afrika, noem maar op, en nog heel veel andere landen in feite, compleet uitgezogen. En dat moet gewoon stoppen, en dat is nu aan het stoppen, terwijl dat we er nu over praten. Maybe going back to the gold standard, right? Like the rest of the countries that are doing that right now, because I was told that Trump confiscated a lot of gold while he was president. Am I right in saying that? Is that correct at all from what you know? I think it's going to be a basket of commodities, not just gold. Because you see, the problem with gold is that there's a certain group that controls the gold. And according to them, the golden rule is he who has the gold makes the rules, right? So it's going to be a basket like wheat, oil, silver, gold, like about 30 commodities, I think. And then once again... Ik denk dat de munten, dus de currencies, eigenlijk gaan gekoppeld worden aan een korf van een 30-tal verschillende grondstoffen. The financial system will be connected to the real world again. But that, again, is going to hurt countries that have had chronic deficits. It's exactly like somebody who's been using their credit card to live above their, standard of living. And if you have it's not going to be that bad though, really. You have a trade deficit of about $1 trillion a year for a $20 trillion economy. So that's like if you suddenly can't borrow that trillion to buy stuff, that's like a 5% drop in income. It's not going to, restore your life. But that's the process that's going to have to take place. So America is going to feel some pain whether we like it or not, and basically it's best for what I understand for Biden to own this while we red pill all of America and the world, and then Trump comes in before 2024, right? I mean, is that what of course. I mean, it's known to anybody who still follows the real world that was a blatantly stolen election. It was a coup d'etat by a group of criminals, and they are being cornered. They are being, removed. It's happening. It's obvious, especially if you're outside the United States. Is the mainstream media going to be the last to be removed, or are they being infiltrated right now? We just don't know it, and they're starting to change their tune. It's happening. I mean, the New York Times reported on. Ik denk inderdaad dat dus de infiltratie van de MSM volop bezig is. New York Times, die eigenlijk de Cabal-krant is, ik heb dat al gisteren ook even in een van de filmpjes naar voren gebracht, de Cabal-krant bij uitstek in feite, dus echt heel slecht, demonisch, heeft nu dus toegegeven dat de laptop van Hunter Biden in feite wel degelijk echt is en dat dus voordien gelogen was door hun. Dus als dat in feite door een super Cabal, super demonische krant, dat je weet, New York Times, dat is echt de top van demonische dodencultus. Als zij dat beginnen toe te geven, ik heb nu pas nog iets op mijn Telegram gezet, die van CBS ook keihard kwak. Dus met andere woorden, die infiltratie is volop bezig. Van dus die MSM, Cabal, laten we zeggen media. Natuurlijk stap voor stap uiteraard, maar ze zijn er volop mee bezig. Dus in feite, het komt allemaal bloot. Dus al die gegevens en al die realiteit en al die waarheid gaat dus stap voor stap nu meer en meer naar boven komen. On Hunter Biden's laptop. Now we have the AP News reporting about a pedophile ring in the U.S. Army. So they're starting to, report the truth again. It's happening. It's okay a little bit. It's happening. You can see it in their media now, not just on alternative so-called. So we're nearing the end of all this charade. Yeah, I think so. And then what's going to happen is that we're going to have a big discussion about. All right, so we all live on this planet together. Ja, dus het is aan het einde gezegd, David. En Benjamin zegt ja, dus ik heb dat ook al heel tijd gezegd, maanden al een stuk al, dat we in de culminatie zitten. Het is heel moeilijk voor daar een timing op te zetten, maar je moet kijken naar de evenementen, je moet kijken wat je ziet dat er gebeurt. Niet wat er iemand zegt en de timing zie en dan volgende dag en dan en morgen dit en morgen dat. Dat is allemaal dikke zever. Er is niemand die dat weet. Hoe zou nu in godsnaam iemand weten wat dat de alliantie van plan is om te doen? Allee, ja, kom, je moet toch een keer een beetje realistisch zijn. Er is niemand die dat echt weet. Maar wat je wel kunt zien, Poetin is dat die militaire actie aan het doen in Oekraïne.
Een aantal maanden terug hebben ze via CST, dat is een beetje de NATO van daar, Rusland, Kazachstan en zo verder. Oezbekistan en Azerbeidzjan en zo verder hebben daar op een bepaald moment dus een actie gedaan om daar inderdaad die revolutie in Kazachstan. Dat was geen echte revolutie, dat was ook terug de Cabal die dat aan toe was, omdat daar natuurlijk een hoofdkwartier zit daar, Astana, Satan, Astana omgedraaid. En hun hoofdkwartier, die stad dat ze daar gebouwd hebben speciaal, dat ging een hoofdkwartier worden van de Cabal. Dus al die zaken moet je bekijken. Bijvoorbeeld dat je dan ziet dat de COVID stilvalt, dus dat ze die strijd verloren hebben. Dat zijn evenementen die je moet bekijken. Ook heel die zaak rond dat dus Poetin zogezegd van SWIFT gaat, maar SWIFT is toch kapot. Die in feite, dat je ziet dat dus de roebel aan hout gekoppeld is. Dat er akkoorden gebeuren tussen grootmachten zoals Indië en Rusland. Over dus dat ze gaan betalen in roebels en roepies en absoluut niet meer in de petrodollar. Dat Saudi-Arabië, zoals dat pas zeggen, met China, dus de petroleum, dat in yuans gaat betaald worden. Dat zijn evenementen die je moet volgen, mensen, en die duidelijk aangeeft dat we naar het eindpunt aan het gaan zijn van die oorlog. Dat is belangrijk dat je goed redeneert op die manier. Whether we like it or not, how are we gonna, manage it? What sort of future do we want to build together? But Ja. En dus nu gaat Benjamin zeggen in feite, en dat is ook hetgene dat ik al veel zeggen heeft, naar de hand, we gaan inderdaad die chaotische donkere tunnel, we gaan dan naar een hele mooie wereld, maar we gaan hem zelf ook voor een heel groot gedeelte, uiteraard moeten zelf creëren samen. En dat is hij nu aan het uitleggen, dat we dan inderdaad gaan moeten kijken in menselijke groepen in feite, die gaan zeggen, oké, wat willen we nu eigenlijk van onze wereld eigenlijk echt maken? In welke wereld willen we eigenlijk in leven? Hoe gaan we al die structuren afbouwen? En ze opnieuw bouwen, dat ze inderdaad gemaakt zijn voor de soevereine mens. Gaan we onze kinderen echt beschermen, gaan we onze kinderen echt hun talenten laten doorkomen zoals dat het moet zijn. Geen programma's dat ze het moeten zo en zo en zo doen. Nee, alles afbouwen, gezondheid moet compleet hervormd worden, gezondheidssector enzovoort enzovoort. Dus we gaan nu een keer verder luisteren naar Benjamin. Right now you have these people who are saying, Iran's gonna get a nuke within a few months. And for 30 years they've been saying that. And then for 30 years they've been saying, North Korea is gonna have missiles that'll hit the US, soon. They've been saying that for 30 years. And you know what I mean? It's like a constant storm of fear mongering. Now the disease is gonna get you. They're just trying to scare you. And instead of, they should be saying, all right, what do you guys want? What kind of world do we want to build together? How do you, what would you like for your kids to live in? What sort of future do you want? And set up a process for making that happen. That's what the international alliance that we're with is trying to push for. It's like, let's make this planet paradise on Earth. Let's make Earth paradise. Let's do it ourselves. And not wait for some giant mothership to appear from the sky or for some messiah to come or for the world to end. Let's just do it ourselves. Let's, plant a garden. Let's, make it nice, and that's what we're doing. That's what we're working on. But they've accomplished a big part of their plan. And I don't say the word because I'm going to put this on YouTube. But with this, when I do this, that means that what? Yeah. I mean, they basically essentially got all the low hanging fruit with that, right? Yeah, they did. But again, it's not gonna look. They're trying to scare people, saying you're gonna die, you're gonna die, you're gonna die. But you're not, okay? If you look at overall mortality statistics, okay, people aren't dying any more than they ever did. So, it's all... Daar ben ik niet mee akkoord. Als je statistieken nu bekijkt van het laatste jaar, zie je duidelijk een vergroting van de cijfers. Zie je dus inderdaad een duidelijke uitsprong, uiteraard door die inentingen. Maar wat dat Benjamin bedoelt, dat we het niet allemaal moeten heel slecht inzien, en ik zeg dat ook altijd, ik ben ervan overtuigd, maar die oorlog moet eerst gedaan zijn, en dat we de echte wetenschappers, de goede wetenschappers, gaan dan inderdaad volgens mij middelen vinden om van de mensen die ingeënt zijn, om die grafien er weer uit te halen, om hopelijk die mRNA en die andere toestanden ook terug, laten we zeggen, op een gezonde manier te maken, of toch, als ze het niet kunnen uithalen, dat ze manieren vinden om dat
te containen, dus dat we dat eigenlijk te gaan inkapselen, zodat de mensen perfect kunnen verder leven en niet doodgaan in feite. Daar geloof ik ook sterk in, maar je mag het niet nemen zoals dat Benjamin zegt, dat er nu zijn er wel inderdaad vergrotingen, maar uiteraard, het wil niet zijn dat de wereldbevolking gaat doodgaan allemaal. Dat wil zeggen dat we zo snel mogelijk die oorlog moeten beëindigen en dat dan de goede wetenschappers wereldwijd volle bak kunnen gaan werken naar oplossingen in feite om de mensen ten eerste in het algemeen gezond te maken, maar zeker ook de mensen die ingeënt zijn te kunnen redden in feite. En plus, ja, er zullen ook heel veel placebo's uitgediend zijn, dus zoutoplossingen zouden er uitgedeeld zijn. Dus ja, we weten niet wat dat er allemaal juist is. Er is dan veel desinformatie, misinformatie van allerlei kanten. Dus ja, het is zoeken mensen, maar goed. Ik denk ook persoonlijk eenmaal dat de oorlog gedaan is, dat er zodanig slimme wetenschappers zijn, maar dan de goede kant uiteraard, die daarvoor kunnen zorgen. All fear-mongering. But from this, what I'm saying, in the next 2 to 10 years, people are going to start getting really deathly ill from different things. You know, they have people who get HIV now can live a normal lifespan. They have medicine that can help these people now. So again, if there has been any sort of damage caused by medical malpractice, there are good doctors who will find a way to counteract it. So I wouldn't get too worried, okay? Okay, that's good news. What about what do you think is going to happen with Durham? I saw recently that Barr was on television talking about the laptops real. It looks like people are folding. And all the while, we still have the Durham. Durham's going to be releasing files. Ja, Bill Barr is weer boven water gekomen, dus het is dat ook niet weten is dan in de goede is te slechten. Hij heeft nu weer bevestigd dat de Hunter Biden laptop wel degelijk juist en gelijk correct echt is en bestaat. Dus we gaan het allemaal moeten zien wie dat wat was en wie dat goed was en wie dat slecht was. En het is zeer complex, mensen. All these things seem to be coming to a head. At what point do you think this is going to hit a climax, Benjamin? Like, when do you think this is all going to just boom, pop? Or, you know, it's always very tricky to give a specific date, but it's definitely happening soon because the deadline to pay with real money for oil is coming this Friday, April 1st. Okay, so that's where they're saying, hey, you guys, we're not going to accept your magic money machine anymore. So, you know, things are coming to a head pretty soon. So April could be a pretty rough month. Yeah, it could be, you know. And I think people should really look at what happened to the Soviet Union when it fell as an example. You know, people there, they were brought up in a communist kindergarten and a communist school, and they read communist newspapers every day and watched communist television. And suddenly, it all changed. And they said, actually, communism wasn't that good, and actually Stalin wasn't such a nice guy, you know. And they're all going, what? You know. And then... Weet je wat er gaat gebeuren bij ons? En Cliff High brengt dat ook naar voren altijd. Het is lekker wat de Sovjet-Unie op een bepaald moment valt. Mensen zitten in een hypnose uiteraard. Want de Sovjet-Unie was slecht uiteraard. Komt uit de Bolsjewistische revolutie. Eigenlijk ook Sionistisch is die dat gedaan is. Ook de Cabal die dat gedaan heeft. Dus dat is geen echte revolutie. Maar goed, ze hebben dan de mensen zo lang in vastgehouden. In feite in die Sovjet-Unie en de USSR. De vroegere Cabal-situatie daar in feite. En dat is dan allemaal weggevallen. En dan zijn de mensen eigenlijk plots vanuit een matrix. Dat was een matrix uiteraard, Sovjet-Unie. Mensen kregen de nieuws niet door van andere regio's. Dat werd allemaal beperkt. En dus behalve een aantal leiders uiteraard. Dus dat zal hetzelfde zijn bij ons hier. Op een bepaald moment zal die waarheid naar voren komen. Dus het laken zal vallen, dus het gordijn zal vallen. En we gaan de realiteit, ja, wij weten de realiteit dan, maar bedoel, al de andere mensen zullen de realiteit ook zien. En op dat moment zal het zeer hard zijn. Maar door het feit dat we dan de waarheid gaan kennen, kunnen we zeer snel verbinden met elkaar en werken aan die nieuwe wereld. But then Russia came back stronger than ever once that process was over. And so we're going to have something similar where people are going to find out that the United States is not a democracy, that it was taken over by a crime gang, and that they are being removed. But, you know,
there's a lot of damage they did, and it's going to hurt people's bottom line for a while. That sort of thing is going to come out, but you know, it's not like the United States is going to disappear. It's not like your people are going to vanish. It's not like your factories are going to go anywhere or your farmland anywhere. So it's about psychology. So these people who have this magic money machine and their stock market and that whole show and control all the corporations, they're being removed. And I heard that Biden went to Europe by himself. He's not even flying Air Force One, and I heard that from a pretty damn good source. So basically, it looks to me like he's alone. He went alone to Europe. He flew alone to Europe. Wasn't even Air Force One. What's your thoughts on that? Is it game over? Does he know it's game over? Yeah, I mean, they're pulling the plug on whoever it is, you know, controlling the Biden show. Like, we saw reports in the news that Hillary Clinton came out positive with COVID-19 and was self-isolating, and that not just her, Psaki, Obama, General Milley. Yeah, so when what I hear is that when people. Dus als ze normaal zeggen, nee, dus het zou een code zijn als ze zeggen ze hebben COVID gekregen, die topfiguren in feite, Cabal-figuren, als ze dus zeggen we hebben COVID en we doen zelf isolatie en zo verder, is dat meestal het geval dat ze gearresteerd zijn of eventueel zelfs geëxecuteerd zijn. Dus je spreekt er toch over serieuze namen, Hillary Clinton, Hillary, Obama, General Milley, dus het hoofd van de het administratieve hoofd van het Amerikaanse leger. Dan zijn Psaki, dus de secretary van de president, die altijd circle back doet. Dat is allemaal, de laatste weken is dat allemaal in de officiële pers gekomen. People self-isolate, that's a code word for arrest. And they've been putting out clones, right? Or computer graphics to try to pretend that it's business as usual, but that's coming to an end too. People are waking up to it. So the fact that the White House is empty is becoming more and more obvious to anyone actually goes there. So their virtual reality on these screens is what's being unplugged. So in other words, this really is the final act. I think so. I think it's really finally happening. But we all need to keep pushing until it really is over. But it's definitely, you know, especially if you're looking at a world map now, you see that they really are isolated now. You know, Asia, Africa, Eastern Europe, South America, Latin America, everybody's just saying enough is enough. You know, put an end to this craziness. You believe this laptop, this Hunter laptop, this will be the nail in the coffin? Do you think this is where the line is going to be drawn? Well, you know, there are reports like on the Fox News that a lot of people already have been taken to Guantanamo Island or Bay as a result of these crimes. But yeah, we have a cult that has been literally sacrificing children. It's crazy, but if you look at the FBI statistics, okay? We hebben werkelijk te maken met een dodencultus die dus kinderen terecht is, hoe noemen ze dat nu, geoffreerd hebben in feite aan zogezegd hun god en dan adrenochrone, dat ze dus dat bloed drinken en zo. Ja, het is zodanig horribel erover te praten dat ik er bijna niet meer kan over praten. Maar goed, het komt erop neer dat het toch wel degelijk realiteit is en dat we het ook niet mogen in de doofpot steken. Hè. Dus, en dat is nu aan het uitleggen dat is, je ziet dat dan ook bijvoorbeeld als je kijkt nu dat de Oscar-uitreiking daar met die zogenaamde slag van daar die, wat bedoel je toch, ja. Allee, die daar tegen de andere Chris Rock, dus poef, zo gezegd, maar dat was allemaal, ze doen dat dan speciaal met zijn vin daarvoor, dat is allemaal geasceneerd om ons een beetje te doen aan een ander ding, Murphy niet, wat bedoel ik toch, ja. Allee, ik zou zijn naam 1000 keer zeggen, maar ik kom er nu niet op. Dus het is allemaal geasceneerd in feite. Hij zegt, ook bijvoorbeeld in de Oscars, volgens Benjamin, maar ook anderen heb ik al gehoord, de meeste die je daarvan kent, zitten daar niet meer, maar omdat er gezegd wordt dat de meestal gearresteerd zijn of zelfs wel geëxecuteerd, sommigen. 40,000 children go missing every year in the United States. About 400,000 go missing, but most of them are they come back after 2 or 3 days, you know. But 40,000 are gone forever, and
20 times more than is normal in other countries. So somebody's been taking kids and doing something with them, and that's gonna shock a lot of people when that comes out. That's the crime against humanity is what's gonna tie all together. That's right. When you find out there was a high-level group of people who looked upon us as cattle or farm animals, and they could kill us and do whatever they want and get away with it, that's what's being put an end to. And this goes back literally thousands of years. We're dealing with a very ancient cult of people. Ik hoor het graag zeggen door Benjamin Fulford, dat hij zegt, we spreken over duizenden jaren. Ik zeg dat ook iedere keer tegen jullie mensen. Nee. Duizenden jaren verder. En we gaan dus echt die geschiedenis moeten opgraven. Want het is zeer belangrijk voor ons om op we vooruit gaan we echt moeten weten van waar dat we komen. En kan je garanderen, dat zal ook nog voor mij en voor een enorme schok nog zijn. Want het zal nog heel anders zijn dan dat we denken. Echt de waarheid, mensen. Het zal heel anders zijn dan dat we denken. People who worship Satan or Baal, okay, and carry out human sacrifice. It's really real. And I know they invited me to join them and offered me great wealth and power, but I had to, agree to genocide in order to become a member of the club, and I refused. And you can see Hollywood getting really nervous right now, and I have some people within Hollywood that tell me like people aren't sleeping. That people are. I think if you even just look at now, I'm not saying anything about Will Smith, but watching his reaction at the Oscars, watching him punch Chris Tucker and then break down and cry at the podium, shows me a man that's under immense stress. Now, I'm not saying he's involved in any way, but it makes you kind of wonder, right? Well, if you looked at the people who are at the Oscar ceremony and you compare it to a few years ago, you'll find a lot of them, the very big are not there. And I heard that they have been arrested as part of this crackdown on the pedophiles. We'll see. What I would want, though, and I think what we all want, is we don't want... En nu gaat hij zeggen wat we echt nodig hebben, en ik ben daar ook volledig mee akkoord. We moeten echt, die boel moet opengetrokken worden. We moeten die rechtszaken kunnen volgen die gebeuren. Dat mag niet in ergens een geheim dingetje van deze is dood en deze is gearresteerd en dit en dat. Nee, we moeten het zien. We moeten de bewijzen hebben, we moeten die rechtszaken kunnen volgen. Als er executies zijn, moeten die executies openbaar zijn. We moeten daar inderdaad het kunnen zien. Dat wil niet zijn dat iedereen... En ik zal een van de weinigen zijn een van de velen die er zegt, ik wil dat niet zien, het is. Maar goed, we moeten weten dat het effectief gebeurt. Er zullen mensen zijn die hard genoeg zijn om, die niet zo empathisch zijn zoals ik, en die inderdaad daar kunnen naartoe kijken en die dan gaan zeggen, oké, dat is inderdaad, de mensen nou vertrouwen, dat is inderdaad gebeurd, ik heb het gezien, enzovoort. Maar dat moet allemaal openbaar zijn van A tot Z. Daar ben ik volledig mee akkoord met Benjamin. Secret renditions to Guantanamo. We want public trials that everyone can watch on their TVs and learn about these crimes. Not some kind of secret thing, in some off-the-grid base. We want open trials so the whole world can see what these people have done, who they are, and make sure it never happens again. Yeah. So you believe that this will be out in the open when it finally comes to a head? Or do you think... Because it's coming out happen the way you just said it might happen, which is all done in secrecy, no one ever really knows. I feel that the public needs to know these people's crimes. They need to see them. They need to bear witness to this, and they need to watch them be punished. I think it has to happen that way. Right. And what's really encouraging, okay, once again, I'd like to thank the NSA, the National Security Organization, because they are the ones who make it possible for all this truth to come out on the internet. So if for example, they censor YouTube and they put out BitChute or Rumble or something else to make sure that the message is not blocked. So there are very powerful people in the military and intelligence community who are helping get the truth out. And the final hurdle is the owners of the mega corporations and their mega media outlets. Those are the ones that we need to now force to tell the truth. And another thing too was I was hearing that Trump putting this lawsuit on Hillary Clinton basically is strategic, is so he can be first in line when the crowd. Trump doet een rechtszaak tegen Hillary Clinton, maar dat is eigenlijk strategisch, zoals dat David zei, dat is eigenlijk een kwestie van gewoon nog
de bevolking, het publiek eigenlijk, de publieke opinie nog veel meer te kunnen de waarheid vertellen via die rechtszaak. Maar eigenlijk verwacht hij daar niks van. Want dat zijn uiteindelijk militaire tribunaals die dat soort figuren allemaal strafrechtelijk zullen behandelen. Lockdowns happen. And when the Fed starts seizing things and property and assets, that he'll be first in line to be paid off. Does that sound about right to you? Well, there is a battle, but the problem with suing somebody is you have to have a court that's actually not corrupt. And I got credible reports from a CIA source that Judge Clarence Thomas had been killed because there's a battle over who controls the Supreme Court, because that then decides if these lawsuits, go one way or the other. And so it's at the very top level, it's still a battle of assassination, counter-assassination. It's still ongoing, but we are coming to an end. You see, we see the finish line. Yeah, we see that we've reached a threshold. I mean, most of the top leadership has been removed. And again, you see that as them testing positive and self-isolating, but they are being taken down. There are human beings who control all this, and they are being actively, sought and arrested around the world. This is when you watch, when I watch Pelosi or even Kamala Harris, any of them, they look like they're neurotic messes, to be honest. There's something very dysfunctional with the top 1, 2, 3 people in the U.S. government. They're speaking nonsense. They're saying, really crazy stuff all the time. And that's stress, right? Don't you think that's stress? Yeah, and I'm even told that it's actually a lot of these people are now like AIs, and these AIs are breaking down. So dus AI, dus artificial intelligence, CGI, maar ook dus AI-clones die dus dan, eigenlijk, het is raar om te zeggen, die dus slecht functioneren en die dan inderdaad zeven of die dan alle soorten rare dingen doen in feite, lekker echt robotten die op een moment door de dingen gaan. Dus stress, zoals dat hij noemt, bepaalde zullen nog altijd echt zijn en gaan dus inderdaad met die stress geconfronteerd zijn, dat is waar, maar een aantal van die topfiguren zijn volgens mij niet meer echt en of worden in feite gemanipuleerd. We gaan het allemaal, hopelijk allemaal binnenkort allemaal weten, mensen, maar het is volgens mij niet alleen stress. I was told by a Mossad source that the Saki you're seeing now is an AI construct. It's not a real human being, and that's why she looks blank, like nothing's there. That's right. The eyes are dead. It's not there's no soul. Soulless. And so the real one, the original, who's probably cross-dressing Mark Zuckerberg, the grandson of David Rockefeller, is long gone, So how much longer they're not getting the war they wanted with Ukraine? It looks like that's falling apart. How much longer before they introduce the next boogeyman, which could be COVID, could be anything, but how much longer are they going to pull? When are they going to pull that card? Or do you think they're finally out of plays and they're done? They're going to try. They're trying to start a starvation crisis. Ja, dus ze gaan altijd blijven proberen. Nee, ik heb al gezegd, als die Cabal-ratten moeten allemaal uitgeroeid zijn, zodat er dus datzelfde wat dat Azov-bataljon, die blijven weg tot de laatste snik. Dus ze moeten, het is spijtig voor te zeggen, maar ze begrijpen blijkbaar niet zelf dat ze er moeten mee stoppen. Dus ze gaan maar verder. En zolang dat ze verder gaan, gaan ze ons proberen pijn te doen, want zij leven van onze pijn. Ze gaan ons blijven proberen pijn te doen, al is het via media, al is het via ik weet niet welke situaties. Nu die voedselschaarste, de enorme stijging van prijzen, zodat we bibberen op onze huisvesten in feite. Ja, zolang dat ze er zijn, gaan ze ons blijven ambeteren. Maar ik denk dat we dan ook die strijd globaal gewonnen hebben. Maar er worden nog tussenstrijden, tussengevechten gevoerd in feite. En daar zijn we nog niet vanaf. That's not going to work. But they've been trying to engineer food shortage. And they're not going to get away with that. And of course, I got a report that they might stage some sort of false flag in New York. I got a report that they may
it might involve some ship full of oil blowing up near the coast of New York City. It's, you know, they're going to try something, but the world isn't being fooled anymore. It's like the little boy who cried wolf, right? You can do it a few times, but at a certain point, people wake up. So the word false flag is now common knowledge. It's not like, I mean, when 9/11 happened, I really believe. En nu legt hij uit dat de false flags, dus de gecreëerde situaties, dat zijn wel echte situaties, die mensen, de gecreëerde situaties dat ze doen, met terroristenaanslagen, met dan de 9/11, en zo werden en al dat soort zaken in feite, waar we vroeger in geloofden, een aantal mensen veel minder, heel snel doorhad dat het niet juist was, maar een aantal onder ons, waaronder ik, hebben eigenlijk lang geloofd dat het wel juist was. Dus, maar daar zijn we over nu. Dus als er nu iets gebeurt, zoals ik dingen zie, ook in Telegram, zijn nogal mensen die bepaalde zaken echt sturen. Dat ik zeg, maar jongens, dat ga je dat niet door. Je moet dat niet meer op Telegram zetten. Dat is gewoon, misschien zelfs in gewoon een filmpje dat ze gemaakt hebben. Versta je? Wat zo gezegd, wat tonen en wat dingen. En een die dat gaat misschien wel een keer waar zijn dat er een uit het raam springt en dan onderaan zie je dan iemand liggen met wat bloed van ver gefilmd, zo en zo verder. Maar dat is... Nou, dat is zodanig, ja, er gaat er misschien hier en daar inderdaad iets juist zijn, maar de meeste dingen zijn gewoon gecreëerd. Believed it, okay, and then a few years later I found out it was a staged incident, and that's been happening to a lot of people. More and more people are realizing these people manufacture crises, they create these events to try to manipulate us, and a critical mass, especially outside of the West, has woken up. So, you know, right now, I would say 7 to 1, the world is controlled by people who no longer go along with this agenda. Why do you think there's a hurry? I mean, I've heard of Agenda 2030, Agenda 2021, Agenda 2030. Why are they doing this in a time frame, in a time period of, well, now they only got about 6 years. Dus hij vraagt nu, waarom is de Cabal nu plots zo haastig? Want als we normaal over multigeneraties werken, waarom is dat nu ten eerste omdat dat zo voorzien was bij hen? Maar ten tweede natuurlijk, omdat hun financieel systeem sowieso kapot is. Ze weten dat, dus ze moeten zeer snel handelen, dat ze ons direct in een hele nieuwe slavernij brengen, voordat we eindelijk wakker worden. Ja, we zijn nu wakker, het is te laat voor hun in feite, maar dat was het doel, ons vlug in dat nieuwe systeem steken in feite. En uiteraard, ja, normaal Kila-regime moeten de nucleaire oorlog doen, waar er een aantal miljard achter de noek waren van ons. Dan de COVID natuurlijk, die dan een verzwakte bevolking wereldwijd enorm zwaar ging attackeren. Terug een aantal miljard achter de noek. En zo gingen ze naar een doel van 500 miljoen mensen op deze aardbol. Maar dat is allemaal mislukt natuurlijk, gelukkig. Gelukkig dat we de alliantie hadden, die daar allemaal dat allemaal geblokkeerd heeft. Maar wij wisten het uiteraard niet. Maar gelukkig, er was een alliantie die al generaties aan het werken was voor ons, achter de schermen. En die dat allemaal gelukkig tegenhouden heeft. En dat we niet uitgeroeid worden. Years ago or 7 years ago, what's with the rush? Why are they hurrying this along? Because it's falling apart. Their ability to control the whole story, it's not working. So they're trying was there a time limit for them, like to do it by a certain time? Well, they had, like literally 100-year type plans and stuff, and they're rushing them forward because it's not working anymore. People are waking up to it. So the first talk about a pandemic came in a World Bank report in 1975, so they were planning stuff like that way back then. And if you look at these reports, they're still planning some kind of Project Bluebeam. Have you heard of this? It's like it's an alien invasion, right? They might do something like that. They're going to try all sorts of stuff, but de meeste van jullie gaan dat ook wel kennen. Project Bluebeam is dus dat ze dus inderdaad kunnen zaken creëren in de lucht die er heel echt uitzien. Dus ja, CGI weer, maar dat is op een heel groot niveau in feite dat ze kunnen creëren. Waar dat ze dus echt letterlijk zouden kunnen hebben dat ze eigenlijk, dat de aliens zogezegd, dus de buitenaardse zouden aanvallen. En ze zouden dan natuurlijk dat combineren. En uiteraard, als je juist maar in de lucht ziet, dan zou je dat combineren natuurlijk met effectieve aanvallen dat ze zelf doen. Dus bommen dat ze zelf doen ontploffen, zodanig dat dus, het lijkt alsof de buitenaardse wezens in feite, of de buitenaardse wezens, ik weet niet hoe dat ik een beter woord vind voor het ogenblik.
dat ze zogezegd aanvallen. Nee, maar dat is natuurlijk niet waar. Dat zou volledig terug in kaart gezet zijn. Dat is inderdaad een mogelijkheid, maar het zal te zien zijn of ze nog de mogelijkheden en de resources hebben om dat te doen. Losing the ability to do it because the U.S. military is not going along with it anymore. They're not obeying them. The rest of the world is not being fooled. So it really is, an end game. But these people, they can't believe this is happening. They were so arrogant, so confident that they were going to, turn us all into a giant animal farm and they were going to be like God kings ruling over us. They can't believe it's falling apart. They don't know what to do. They're terrified. They're in a funk, but they're also very dangerous, cornered rats. They're going to try to take as many of us with. Nee, dat zeg ik altijd. Die zegt, ze zijn zodanig hoogvaardig, zodanig zeker van zichzelf, dat ze niet kunnen begrijpen dat het helemaal heel hun spel in elkaar aan het vallen is. Maar ik heb het al zoveel keer gezegd in zoveel van mijn filmpjes, dat een gewond dier, of een cornered rat noemt hij nu, dus een rat in ding, maar ook een kat of gelijk welk gewond dier in feite, is eigenlijk nog veel gevaarlijker dan dat hij niet gewond was. Dus op dat moment moet je enorm oppassen dat ze toch nog zouden, ze weten dat ze eraan gaan, dat gewond dier gaat eraan, hoe dan ook, het is voorbij voor hem, maar toch had hij nog zwaar aanvallen en dat zou kunnen natuurlijk met de Cabal. With them as they can. That's where we have a scorched earth type of scenario where don't they have bunkers to go down into? Like Plan Z is. That's why. No, there's a lot. That's why a lot of their bunkers have been shut down. I mean, the ones near Washington D.C. were closed many years ago. Is that where the flooding came in, where they flooded all the tunnels out, or is that? Yeah, that's right. They've been flooding and cleaning out this. Because remember, during the Cold War, there was this talk about nuclear annihilation, and so they built huge facilities underground, and where the elite could hide while the nuclear war happened. And these became centers for, off-the-grid criminality. And the cleanup has been going on for a long time. You see this, for example, in the form of earthquakes that have the seismic signature of an explosion, not like a natural earthquake, but a boom, all over the world. And so something truly historical is happening. And they're taking out the infrastructure. Yeah, that's right. And I'm wondering too if we're not under some sort of quarantine, because remember, I grew up thinking, all right, we send a man to the moon, and then we're going to go to Mars, and then by the year 2000, we'll be exploring other planets, and suddenly we can't even go to the moon anymore, right? So it's like somebody cut us off, and I'm hoping that some kind of quarantine is going to be lifted. We'll be allowed to colonize space when this is all over. I'm hoping, and I've reached out to the people who seem to know about this stuff, and I'm hoping that sort of thing will happen. So it's almost like the spell has been broken, and now we're just watching it all play out. And so that's why they say enjoy the show. That's right. And there's been a lot of movies about this where people suddenly wake up and realize it's a Matrix, or The Island, I think, is a good movie about that. So that sort of thing I think is going to happen to us, and it's going to be very good. It's going to be very liberating, and I think we're headed for a very, very good time on this planet once this nightmare finally ends. Dus je bevestigt hier ook dat we naar een hele mooie wereld gaan, en ik ben daar dus echt 300% van overtuigd, mensen. Dus geen 100%, maar 300% van overtuigd dat dat de waarheid is. Dus dan ook. We'll end it on a positive note. Benjamin, where can people find you? We gaan het hierbij laten. Ik ga dus het schermpje stoppen. Bedankt dat je terug de moeite gedaan hebt om dat te beluisteren. Het is volgens mij terug een goede boodschap. Een beetje een conclusie toch van wat er aan de hand is. Het is ook een positieve boodschap. Een positief realistische boodschap in feite. Ik vond dat ik dat moest brengen eigenlijk. Dank u wel. En vergeet niet het filmpje zoveel mogelijk te delen in je persoonlijke
mensen die ik ken, en wat is het allemaal? Je weet, ik kan niet meer op Facebook, dus ik kan het daar niet delen. De mensen die kunnen, deel het zoveel mogelijk als je kunt. Vlieg je er dan af. Facebook gaat toch stoppen met bestaan, mensen. Dus kijk daar niet achter. Verdeel het zoveel mogelijk overal wat je kunt, in feite. En zo help je in feite de mensheid vooruit. Dank u wel daarvoor en tot het volgende filmpje. Dag, of misschien dat we elkaar fysisch tegenkomen natuurlijk ergens. Wie weet. Dag.